Het belangrijkste manuscript van de Friese literatuur lijkt bewaren in Oxford. Schreeuwend door een man uit Bolzert die het heeg in oorlog stier bij de grote dichters van zijn tijd, maar ik trof een water grut leed. 350 jaar na zijn tragische deer zoeken schreeuwers, jongens en wetenschappers naar de beschutting van de man die het Fries zuiver eigenstandig van de ondergang redden heeft, maar bij het grote publiek nooit echt bekend werd. Het is een mooie naaisimmerdag, 1666. Binnen zit een mond te schreeuwen. Dat docht er al zijn libben lang, maar de laatste 3 jaar is het oors. Al zijn eigen werk neemt er op een nij onder handen. Hij sliepert en skaaft door zijn teksten, beziekt het grammatica en stavering zo consequent mogelijk te krijgen. Hij is dan al 63 jaar. Gisbert Japex. Een respectabele leeftijd voor een respectabel man. Zijn gedichten worden roem om waarderen en hij weet ik al dat hij de skierne zingt in Sil als een wichtige pilder onder de moderne Friese literatuur. En daarom heeft hij nog één groot doel. Ze sammelen werk uit Jan. Op één uniforme wijze schreeuwen die de standaard schreeuwtaal worden maakt voor het Fries. Maar Gisbert viel onrust. Hij werd oorlaat door een klopjend lood op de achtergrond. Het brengt een beelden in het zin van zijn huid, de screenwerker en kistenmakker. En van de bouw van het prachtige stadhuis van Bolzert in zijn jonge jaren. Of is het de hammer die de nijlen slacht in de deerskistjes van zijn been, zijn heerme been? Op een na al je slachtoffer van de pest. De pest, die middeleeuwse ziekte. 10 juli 1656 had hij nog 1 keer goed om hem heen te reageren in Bolzert. Maar nu is hij echt op zijn retour. Nog even en een meest dodelijke ziekte zal definitief uit Europa verdwenen wezen. Nog even, dan kan het sammelen werk misschien uitjong worden. Maar het geklop wordt luider. Het is de pest. Nog 1 keer stekt hij zijn kop om de hoeken van de deur en wies naar Gisbert Japex. Die moet ik hebben. Het is een mooie Maartensdag 2016. In de machtige Martini-kerken van Bolzert wordt een feestje vierd. Het 350ste sterie van Gisbert Japex. De groenlezer van de Friese literatuur wordt betocht en ere. Echt een volksfeest is het oors net. Een deputière, wat pommeronten, een handjevol Friese schreeuwers en vooral een soort grieze hol. Wat zei dat eigenlijk over een taal? Als het boegbeeld van het Fries, boeten een literair vermidden, amper bekend is. En dat die literaire kring zelfs als ik net rucht weet wat ze met haar een godvader ommat. Want ja, er wordt wel een soort op Gisbert Japex praten. Maar waar leest hem nog? En dat we hem net lezen, wat zei dat? Zei dat wat door ons volk staat? Dat we te sluw binnen of dat we net echt geïnteresseerd binnen in de geschiedenis? Of zei dat we door het werk van Gisbert? Zullen we hem misschien te bod als icoon van die schreeuwtaal en tenmin als vakman schreeuwer? Of leidt het aan de dominante Nederlandse cultuur, die dus Friese cultuur misschien verstikt? Laten we maar eens met dat laatste beginnen, dan hebben we dat maar horen. Bij de betinking van Gisbert is een mooie spreker strikt.
de Marokkaans-Nederlandse dichter Abdelkader Benali. Wat zou hij zeggen kennen over de Friese literatuur? Politici willen maar al te graag een dichter knuffelen als het even kan, om te laten zien dat ze de cultuur na aan het hart ligt. Vraag niet naar welk gedicht gelezen is. Door in het Fries te schrijven liet Japik zien dat poëtische principes en vormen universeel zijn en geen beperking kennen in welke taal dan ook. Holland is natuurlijk heel erg op zichzelf gericht, dus dat weet ik. Ik merk dat als het gaat om literatuur, cultuur in een hele brede zin, dus in een Nederlandse zin, dan kijken we eigenlijk niet verder dan wat er in Amsterdam en Utrecht en een beetje Rotterdam gebeurt. Ik vind dat we een heel erg gesloten land zijn. En ik vind ook dan, dus dat een dichter als Japik niet bekend is in de Randstad, dat ligt nou echt aan de Randstad. Niet aan de status van die dichter. Het is geen kleine dichter, het is een grote dichter. Een man die hem als geen oor verdiepen heeft in het leven en werk van Gisbert Japiks is Philippus Breuker, oud-hoogleraar Frieske taal en letterkunde. Zijn dissertatie, het proefschrift op basis waarvan er zijn dokterstitel verzinnen, het er destijds maken oer Gisbert Japiks. Willen we inzicht krijgen in het belang van Japiks, dan kunnen we net om Breuker heen. Als je dan onderzoek dwarsvallen naar een schilderij van de eeuw, hoe begin je dan? Waar begint dat dan mooi? Ik moest dus om te zien hoe bijzonder die literatuur voor hem was, hoe ik de hele literatuur in Nederlands en Latijn van die 17e eeuw kennen. Ik heb dus eindeloos in Leiden al die oude boeken opzocht van al die dichters in die 17e eeuw. En zie gewoon, waar liep dat op het werk van Gisbert Japiks? Binnen de parallel had er die dichten kennen. En mijn vraag wie dus, hoe kan zo'n gedicht, dit is een gedicht van hem, de Tjenne, de Friese herder, neem maar op. Waarom schilderde dit gedicht zo en waarom schilderde dat dan? Ja. Hoe moet je dat begrijpen? Ja. Dat interesseert mij. Okay. En dan kom je, steeds maar, een hele soort materiaal zat ik bij je. Ja, ik in de klas wel hier. Dit is dus natuurlijk van jaren opgebouwd en nog gaat het al via die computer. Maar ik heb natuurlijk een enorme documentatie opgebouwd. En hier, daarboven, aan die kant, daar zitten dus 3 planken vol met spullen Gisbert Japiks. Oké. Wie is een goede schrijver? Hij is direct in zijn tijd als een blinde schilder, jongen. Ja. Wat schilder aangaat, hij had schreeuwen, lieke zat een Santjenieuwse schilder die tot de top schreeuwen moest. Okay. Het is net een filosofische dichter. Het is net een dichter wat je zegt, wat heeft die man, die heb ik gedachten. Maar het is een man die de wijsheid van eeuwen vertelt. Mooi wij hem de groenlezer van de Friese literatuur nemen. Ja, dat denk ik wel. Hij heeft dus een behoorlijke uivere geschreven. Dat is Ingen dus, dat behoorlijke uivere. Ja. En twee, als je dus vreeg van, mag hij de groenlezer niet worden? Zo is hij dus van begin aan beschouwd. En later is dat in 19 eeuw, Joost Halbertsma vooral, is dat heel dal natuurlijk zo voorsteld. Joost Halbertsma. Die namen zal nog vaker vallen. Halbertsma heeft in de 19e eeuw, dus 200 jaar na de dood van Gisbert, een cruciale rol spelen in een statuur die Gisbert Japiks letter kregen heeft. Hebben wij hem een beetje veridealiseerd of zo? Of te vol een icoon van maken of zo? Wie is dat? Ja, hij is dus lezen door intellectueel. Dat heb ik dus uit die exemplaren. Ik van je 80 win meer. Dan ken ik nog een wat zijn lezers winnen in 17e, 18e eeuw. Dat winnen dus geleerde lui. Ja. Dat winnen academische lui. Ja. Diezelfde klassieke literatuur kon, die beoordelen kon wat hij er aan toevoegen. Dat is een heel select publiek. Ja. Maar nu wordt het voorsteld als is hij dus een volksdichter. Oké, we binnen dus wat met Gisbert aan de haal gingen in de oude eeuwen. Het romantische idee van een wat tragische figuur die bij Libben miskend waard en Gisle waard toch ellende en onrecht klopt het net helemaal.
Om een goed beeld te krijgen, moeten we dus eerst weerom naar het begin. 1600 traaien. Hier wordt Gisbert binnen als zoon van een kistenmaker screenwerker en timmerman ambachtsman. Die huid van hem die had een berg energie en ambitie. Het is een self-made ondernemer, een macho misschien wel, of in elk geval een macher. Naast zijn ambacht vertelt het Rielt als belastinginder en speculant. En hij leidt hem daar op ontwerp en architectuur. En hier om hoeken wat een geweldige uitdaging van hem. Bolzert krijgt een prachtig nij stadhuis. Deze houten betimmering hier in Rietzeel is van Jacob Gisberts. En waarschijnlijk is het ontwerp van het hele gebouw van hem. Het wordt een man van kwieze kwonsje in Bolzert. Een man met gezag in streng Calvinistische roenten. En dan wil het zelfs zover te brengen dat hij burgemeester van de stad wordt. Zijn huid wie een volle krachtige persoonlijkheid als Gisbert weer. Het wie een steile contra-remonstrant. Ik denk wel dat die zoon dus te lijden hongen had onder die stoevenheid. Dat wie een self-made man uit de Balzeter middenstand die het heel veel skopt had. Net alleen de burgemeester, maar hij heeft dus ook de belastingen in. Maar goed, wat is er ook gebeurd? Zijn had hem direct op zijn kantoor zetten. Hij was inschakelen in dat familiebedrijf. Ja. Dat had hem ook een probleem, jongen. Alle nachten razen ze dat zien hem. Hingen ze lever onder dat huis. Dat snijden ze in stukken. Midden in de nacht om 12 uur. Als teken zat nou dus wel kerel bij boerenlijn om de bargenkoppen. Die man die had dus met de dier bedriegen. En dan scheurt ze nog uit de stadhouder. Ik wil niet langer, want mijn zoon die gaat erom kapot. Het strenge regenteske gedrag van zijn huid is geen goed klimaat voor Gisbert. En ik het werk op het belastingkantoor van zijn huid bevalt hem net. Dat hij loopt naar Wietmassem, want de kinderen onder slag als schoolmaster. In Wietmassem, Bolzert en Roenom in de provincie klinkt het Fries. Maar, ik dan al, een soort orentalen. Feitelijk weten wij er helemaal net zo volle van al. Maar wat wij weten is dat de sterren heel bot vernederlandske. Dus daar ontstaat het Staatsfriesk en er wordt Nederlands praten. En er is een meertalig klimaat. Daar wordt ik nog eens een keer Latijn praten. Er wordt Frans praten onder het hof van de stadhouder. Soms Duits, want de stadhouders dat waren ik Duitsers. Er wordt een heel soort Nederlands praten. En er wordt op het platteland nog Fries praten. Maar de meeste Friezen die leerden waren in het Nederlands gebracht. Dat was ze op school. Die kregen Nederlands op school. Dat zei de joerduistige hoogleraar Friesk, die aan de Rijksuniversiteit van Grace professor is aan de studierichting Minorities en Multilingualism. Voorheen gewoon het vak Friesk. Jens besjucht en ik overeenkomsten tussen de taalsituatie in Gisbertstied en in Uzes. Misschien dat wij dat Sint-Wurg alweer een beetje waarom gaan naar die situatie van voor 1800. En dat had alles te krijgen met veroordeelde manieren van communiceren. Wij communiceren via internet, via telefoon, via televisie en net meer zozeer via boeken. En als je een printcultuur hebt, dan broekst het volle makkelijker die standaardtaal. Als de corrector die zegt van dat is goed Fries en dat is net goed Fries. Nou is dus die boekdrukkunst is net meer uw eerste manier van communiceren, maar dat is volle vloeibaar, dat is sprutstentaal, vaak nog wel uw kleur, maar dat is sprutstentaal. In de sociale media
Want feitelijk is dat een vorm van tussen skreund en sprutsen in. Dus net standaardiseren en dat is volle vloeibaarder. Ja. En wij schreeuwen ik alles terug hoor. Als wij op Facebook een post doen, nou, dan reageren we op de ene in het Engels en de volgende Fries en de derde Nederlands en de vierde als het een keer Spaans. Dus eigenlijk binnen we weer waarom in die 17e eeuw? Ja, 4 hinnen al, denk ik. Ja, want hoe zit het nou correct met die taal van u, Sjoerd de Dooi? Van Zimmer ontstier er in een opscore, omdat een Nijmeegse wetenschapper tot de conclusie kwam weer dat het Fries er net best meer op stiert. Ik denk over 2 generaties dan is er nauwelijks niets nog over. En dan zal er in Friesland zullen nauwelijks mensen zijn die Friese boeken zullen kunnen lezen. Aha, het is nu al bijna kan niemand het zeggen. Het is nu al, nee, er zijn heel weinig mensen die het nog echt goed kunnen lezen. En schrijven en nog veel mindere mate. Ja, ik vind het jammer. Ja. Een stukje identiteit. Het is toch iets eigens een stukje persoonlijkheid. van je streek en van je... En het is een taal natuurlijk, hè? Net vergeten. In Gonkringen wordt er fel op reageerd. Klopt het onderzoek dan net? Of wie het misschien een jobsteding die wij net jaren willen? De provincie stelt cijfers beschikbaar in de zogenoemde taalatlas. Daaruit toch blijken dat 14,4% van de inwoners Fries schreeuwen kan. En 51,8% Fries lezen kan. Dat is meer dan jouw Lien. 93,7% van de mensen hier kan het Fries goed verstaan. Maar je hebt cijfers en je hebt interpretaties. Maar je blied wezen dat haast alle mensen Fries verstaan kunnen? Of je zwaar maatje dat maar 14,4% zijn eigen taal schreeuwen kan? Misschien moeten we daarvan net rieden bij de cijfermeesken, maar bij een taalsocioloog. Die zoekt minder naar de kele feiten, maar meer hoe we met de taal omgaan. Er gaat wel wat achteruit. Het aantal mensen dat rapporteert dat Fries een memmetaal is, dat wordt minder. Wij onderzoeken het vanaf de jaren 60. Die rapporteert dat ze Fries praten, maar daarbij wordt ik minder. Maar net op de ratio die hij zit. Wij zullen dat een heel iets beetje, het wordt heel statig, een iets beetje minder. Alleen nog in de laatste taalatlas onderzoeken het schreeuwen. Dat springt er echt uit dat mensen meer rapporteren dat ze het schreeuwen kennen. Hoe ken je dat? Geen idee. Ik denk dat dat onder oren te krijgen had met de verandering van die de nieuwe media meegebracht had. Misschien is het een effect van oren samenspel dat Nederland ontlijst, Friesland ontlijst ik. Mensen zitten vaker op de sociale media, langer op de sociale media. Komen ik op de sociale media, WhatsApp en Facebook erachter. Hey, hoe daar praat ik Fries met mijn vriend en vriendin. En waarom zoek dat in Hollands dan op sociale media? Die doet het op sociale media. En er is net niet in die maatje of het goed is of net. Of het correct staven is of net. Dus die schreeuwen alles maar op sociale media. En dan, ja, als je maar vaker nog schreeuwen, dan denk ik dat ik een bepaalde taal schreeuwen ken. Als ik net wiest werd op een Flavers. Ja, maar dat zal een taalsocioloog misschien beleid verwerren. Maar is dat wat terug? Want een taalpurist wordt er waarschijnlijk helemaal niet zo gelukkig van. Klopt, maar wij bekijken dat uit twee verschillende perspectieven. Ik vind het mooi dat die mensen net schreeuwen. En het is zelfs rapporteren taalgedrag, dus het is altijd een oorschatting van je eigen taalgedrag. De meeste mensen onderschatten hun eigen capaciteit, dat is vrij normaal, dat is bekend. Maar als die oorschatting stabiel is over de jaren, dan zie je toch een bepaalde trend dat het omheen gaat. Ja, dan denk ik zo, dus zo min gaat het nog net. Ja, maar moeten we nou blij wezen dat ze volle mensen Fries schreeuwen op social media? Of moeten we ons nou correct zwaar gemaakt dat dat schreeuwen zo beroerd is? Beide. Dat het zo beroerd schreeuwen is, betekent dat die mensen net goed oplaat binnen het Fries. Dat het Fries geen onderwijs, dat het leert hebben matten. Dat hebben we matten zoenen, dat net tot uitdrukking komt in het schreeuwen. Want ze kunnen waarschijnlijk beter in het Nederlands schreeuwen dan in het Fries. Dat is heel jammer. Het feit dat ze door om in het Fries te schreeuwen en in het Fries schreeuwen, dat moet ik daar juichen. Dat betekent dat de taal libbert. Dat betekent dat de taal misschien veroordeelt, woordjes verdwijnen, bepaalde dingen verdienen, maar het libbert wel. Het spart van haar identiteit. Voor die mensen is het wichtig om wel Fries te schreeuwen. Dus Fries is wichtig. En dat gaat net bottom leeg. Dus daarom zeg ik dat het net vast al die jaren negatief is. 10 jaar na zijn komst verliet Gisbert Japeks Wietmassen. Hij gaat niet ljouwt, maar verdwijnt feitelijk even van de radar. Hij heeft het zwier. Ik breng dus dat vertrek in verband met de problemen om zijn huid heen. Dat die huid zulke problemen heeft, dat die jongen daar raar van wordt.
Het ging om belastingen. Die belastingen waren verhegen. En die Hooi die spelen daar een rol bij. Die Hooi, die weerbelastingontvanger. Dat wie ze gehaat als wat bij die bevolking. Dat wie dus de verrierder. Die stier net aan de kant van de lui die belasting betalen wonen. Die moest ze innen. En dus in Witmarsum denk ik dat denk ik dus, hè. Dat er een heel soort leur tocht hebben. Ja, die zoon van die man, die matten we net langer. En die zoon kan ik tocht hebben. Ja, jongen dus dat die hij schreeuwt aan de stadhouder. Ik wil niet meer de belastingen innen. Want een van mijn zwan, die kent dit net meer aan. En daar vrees ik het slimste voor. Maar hadden we net dacht dat die jongen een aardig leven moest doen. Dus Giesbert rekent in persoonlijke... Crisis, Ja. dat denk ik. Is hij labiel of zo? Is het een labiel man? Die kans zit er wel. Er is een anekdote overleveren uit de tijd zelf. Master is weer gek. Dat zijn de bijen op school. Ik denk dat je het opvatten moet dat er dus helemaal in de verbeeldingswereld leven. Dat er helemaal in zijn literaire wereld opkomt. Maar hij was dus net present in die klasse. Master is weer gek. Dus hij had dus blijkbaar eigenaardig gedrag vertoond. Ja. Dan, 2 jaar later, kennen we waarschijnlijk op voorspraak van zijn huid aan de slag op de Borgenskwallen in zijn eigen Bolsward. De boy is back in town, back on track. En hoe? Hij begint meer en meer te schreeuwen, eerst vooral in het Nederlands en dan nog in het Friesk. Sint-Kaart van het Friesk is hier het lastige punt natuurlijk. Dat bloot een hele eigenaardige stap. Okay. Want dat je dus nergens dicht moet keren, dat is geen wonder. Die een heel soort mensen natuurlijk. Hoe is het literaire klimaat in die steden op dat moment? Dat hij daarin opbloeien kon? Het was natuurlijk een hele ambitieuze tijd. Een tijd vol welvaart. De mensen woonden, ja, wie had je perspectief? Het waren heel dit royaler, luxer, grote tuinen, grote huizen, kastelen, trekvetten. Grote skippen op zee en neem maar op, het kon niet op. En daar wie dus die eigen stadhouder en daar wie die eigen adel die daar een ingewikkelde rol had. Er moest dus een draagvlak gecreëerd worden, een nationale idee. Het nationale idee van ja, wij Friezen, wij stellen wat voor. En dat Friesk, dat weer een belangrijk onderdeel worden, de Friese taal. En iemand die dus in het Fries dichten, dat weer wat heel uitzonders natuurlijk. Ja, die kon ze dus heel goed broeken. Dan weer een steek boter in de brei van dat ideaal. Ja, hij paste naadloos dus in de cultuur van zijn tijd. In die nationale cultuur. Dus het wie uiteindelijk de elite die het hem oppakte, zeg maar. Ja. En net de gewone man. Nee. Nee, hij is dus net lezen. Hij is nooit lezen. Ja, behalve door die lieden. Dan brengt Giesbert zelfs zijn eerste verhaal uit. Een lang gedicht over een Frieske boer, Tjenne, die het pachtgeld naar zijn longenjaren brengt. Maar dan blijkt dat hij op diezelfde dag zijn bruiloft viert. Tjenne die bedaart in het feest en die weet hem met zijn cabareteske grappen en manoeuvres de show te stellen. Ik wenske loonheren Lok, maar oes nije loonvrouw. Dat leefde jimme bien, en nimmer net bij jou. Lok mat die hebben, Cheryl, loonvrouw en i te geren. Toch iets kenivige zijne, al van oes leven heren. Wat wie de kracht van dat verhaal? Het doorbrekken van een stam. Dat is een boer. Die boer, die in dat gedicht dus voorkomt, die neemt zijn
lange op leest Fleur. Die man is zo onwijzig. Weet die mensen zo in zijn macht te krijgen. Dat de lezer denkt. Er bestaat geen onderscheid van stand meer. Elk is gelijk. De lange die dan misschien van adel is. En die simpele boer. Dat is het beeld natuurlijk. Dat is totaal verschillende werelden midden natuurlijk. Die worden hier in het gedicht. Ja. Dat is het knappe. Want hij komt daar in die cel en dan stelt hij dus als een domme boer. Want dan hing je dan dus al je tapijt nog niet morgen. Dat ben dan van die kom uit Vlaanderen natuurlijk, hoe heet die dingen. En dan maken er daar allerlei quasi-domme opmerkingen over. Dus de lezer, hij wil het wel een beetje als een boer tekenen. Maar wat er docht is heel bijzonder, wat er bericht. Dat is volgens mij het geheim van de scène. Het is al 1640. Maar het verschijnen van de Friese scène heeft Gisbert Japicx eindelijk de Friese literatuur wekker tuiten. Ja, al dat ik hier zag, dat is zo mooi, zo fraai, zo lieflijk als het mocht. Een liek wil jou ik net, i draagje, i sleepje, i weidse. Dat meer als ik mij eens, i jou mij vermijdse. Wat voor Gisbert Japicx hield misschien wel voor de literatuur in het algemeen en poëzie in het bijzonder. Het wordt maar toch een liedse kring mensen waarderen, maar het kan toch een belangrijke rol spelen in de maatschappij. Dames en heren, de doden oproepen kan ik niet. De levenden op andere gedachten brengen, nog minder. Ik noemde Jozef Brodsky, Japicx, Walcott, Hettinga, omdat ze voor mij een bonte familie zijn die in hun taal, in mij, nieuwe lagen weten aan te boren. Als slimme archeologen dalen ze in me af om in het ondergrondse sterrenstelsel van mijn gemoed nieuwe werelden te ontdekken. En daar ben ik ze dankbaar voor. Ze brengen het licht. Meer hoeft de poëzie niet te doen. Dank u wel. Als nu een Fries, maar ook een niet-Fries als u mooi doet, dat Fries leest, dan voelt hij hoe die mensen in de 16e eeuw spraken. Maar niet eens, maar ook wat ze voelden. Ja, dat is ook heel bijzonder. Dat is heel bijzonder. Een dichter is veel meer dan alleen maar iemand die wat dicht. Het is een encyclopedist. Het is iemand die dingen vastlegt in taal. Ik zeg wel eens van de literatuur, de Friese literatuur, en er is vanzelfs een hele soort mooie moderne Friese literatuur, is een atelier voor het Fries. Daar wordt Friese schrijvers die door de war op om dat Fries zat te broeken, dat het nieuwe ladingen krijgt. En betjutting van mij krijgt. En betjutting, ja. En dus daar wordt het Fries onderhouden. En dat is in zo'n minderheidstaalsituatie, dat net een soort instrument wordt, is dat verrekte belangrijk. Daarzonder kan die taal eigenlijk net erop bestaan. Mensen raken afgestompt door media, raken afgestompt door social media, raken afgestompt door dat ingewikkelde politieke klimaat waarin we leven. En denken dan, maar waar kan ik dan nog iets over mezelf ontdekken? Dus niet consumeren, maar gewoon iets teruggeven. Want dat gebeurt echt het allerbeste in literatuur. Gisbert's naam is definitief vestigen. In Bolzut, in Friesland en zelfs de boeten wordt er opmerken. En dit is nog maar het begin. Hij wil meer schreeuwen, volle meer. Hij heeft maar één vijand, de tijd. Want de pest had geen skoft. De straf van God, zei ze in de mitsjongen. Dan denken ze in een zandje misschien wat genuanceerder hoor. Maar ik dan het de wetenschap nog geen advanced medicines in deze ziekte voelen. In 1656 had het zwarte deer weer eens vernietigend uit in Bolzut. Met dramatische gevolgen voor Gisbert Japicx.